Dan wordt er weer gelachen en gewoond door dongerijen. Het thema wordt bekend gemaakt, we gaan dan aan de slag. En maken ons dan op de wereld die schon daar. Weer zit vastelavond schenken, dat is al jaren niet lang. Weer zit vastelavond schenken, de kriegers gaan alleen door de maan. Want met de vastelavond gaan we alle koeien aan. Gelukkig is het einde, maar goed er wordt gebaat. Weer zit vastelavond schenken. Want wie van de zitting of kanon van het balkon, toch ongeveer een vergelijkmachine, maar is een echte non. Je weet het ongeveer dan, al kijkt het op, is maar geen vreugd. Het maakt niet uit, want weer zit dan nog lang niet weg. Weer zit vastelavond schenken, dat is al jaren niet lang. Weer zit vastelavond schenken, de kriegers gaan alleen door de maan. Want met de vastelavond gaan we alle koeien af. Gelukkig is het eten uit, want goed er wordt gemaakt. Weer zit vastelavond schenken, de nacht alleen maar met die dag. Al wie ververen zit er of vergaan is naar mijn streek. Het is overal gezellig, zonder dat de kiepie leek. De lol en spas die maken weer toch zelf ongerein. Want met z'n allen blijven weer gewoon bijeen. Weer zit vastelavond schenken, dat is al jaren niet lang. Weer zit vastelavond schenken, de kriegers gaan alleen door de maan. Want met de vastelavond gaan we alle koeien af. Gelukkig is het eten uit, want goed er wordt gemaakt. Weer zit vastelavond schenken, en dan alleen maar met die dag. Want met de vastelavond gaan we alle koeien af. Gelukkig is het eten uit, want goed er wordt gemaakt. Weer zit vastelavond schenken, en dan alleen maar met die dag. En dan alleen maar met die dag. Wat een geluk, iyo, wat een geluk, iyo. Als die dag vastelavond zijn alweer nog. Nee, wat zit er is, heb je nog nooit gemist. Vastelavond is maar één keer per jaar. Wat een geluk, iyo, wat een geluk, iyo. Als die dag vastelavond zijn alweer nog. Nee, wat zit er is, heb je nog nooit gemist. Vastelavond is maar één keer per jaar. Al hebben weer geen Ajax en geen Feyenoord, we hebben weer de Kolenbergen nou. Vastelavond is maar één keer per jaar. Het is de bugelpunt in de foyer van Lies. Dat waren Sies, een echte Sies. Want het is de ene kom dat waren gans griest. En zo komt dan de tweede mus in de foyer van Lies. Dat Lisa maar gewerkt is die foyer, is die foyer.
dat hij het toch zo bekend gezicht. Zijn beste vriend die zit in de gemeenteraad. Dan nog zien ooit de zeker dat verschangen leert in. Dan herinner ik wel 100 muntjes, laat de vrouw zo lang maar toe. Jeder mulke kost een reuntje, maar op Oewege draagt ik het sneetje. Tegen vaste laat ik het wandelen in het schloss. Maakte het meisje bang en hij zag maar immer half moed. Verzorgen zal ik die prinses, de weken hoofd toen niet meer. Maar ook nog
kan het ook niet helpen. Allee, snubbeltje. Kijk niet zo zoeven. Du kent mich toch. Zullen we hetzelfde met me? Zet de kronkjes netjes van je dat waar mij geen geroos, al op die werkers bloos. Zeg jong, waar is die werkers bloos? Zeg jong, waar is die bloos? Doe het ze toch, dat denk ik met de sloom. Dat zonder bloos, maar stoemen met de schoon op gewoon. Zeg jong, waar is die werkers bloos? Zeg jong, waar is die
Stokers, de ontbrengen natuurlijk, ze kennen dus alleen ook weer alle filmplezen, ze kennen alle ins en outs als het ging om vakantie. Zoals u dit